Dankjewel Annemarie. Op onze mooie stad, proost, 650 jaar. Dat is een feestje. En wij vinden bij elk feestje hoort een biertje. Oftewel, het gerstenat. Maar zo'n 650 jaar geleden, toen Woerden zijn stadsrechten kreeg, toen was het geen gerstenat. Toen groeide hier in de buurt vooral haver. Dus toen was het eigenlijk meer sprake van havernat. We staan hier nu op de plek van de bibliotheek. Wat hier vroeger heeft gestaan is de katholieke kerk, parochiehuis. Daarnaast het weeshuis, daarnaast de gereformeerde kerk en daar was ook brouwerij De Star. Brouwerij De Star is afgebrand in 1767 in de nacht. Eigendom destijds van de burgemeester die zoals gebruikelijk de gemeentepenningen thuis had opgeslagen die allemaal verloren zijn gegaan in de brand. We staan nu dus in de Voorstraat, wel bekend. Dit was alleen niet altijd de Voorstraat. In 1767, toen De Star was afgebrand, heette dit deel van de Voorstraat de Hofstraat. Het liep ongeveer tot halverwege hier. Twee weken nadat De Star was afgebrand, en dus ook al het geld, kocht hij wel een brouwerij. Het Eenhoornshoofd, voor 9000 gulden. Op deze plek in Hofstraat waren meerdere brouwerijen gelegen in die tijd. Het was ook allemaal kleine brouwerijtjes. Het kwam waarschijnlijk door de ligging, want je had aan die kant de Singel en aan de andere kant had je de Rijn. Hier is de Wagenstraat, wat niet altijd de Wagenstraat was. Vroeger was dit de Moddersloot, heel romantisch. Hier op de hoek was in die tijd een tapperij, brouwerij, de Pijltjes. En hier stond vroeger het Proveniershuis. Het Proveniershuis is een soort van opvanghuis voor hulpbehoevenden. En die konden met z'n allen hier ook gezamenlijk eten. En tijdens het eten mochten ze dan bier bestellen. Een Woerds biertje heette dat. We staan hier nu voor het klooster, gebouwd in 1898. Gelijktijdig bij de bouw is er al een vergunning aangevraagd voor een bierbrouwerij. Er is niet altijd bier gebrouwen in de ketels, die wel tot 28 hectoliter groot waren. Namelijk, tijdens de mobilisatie van 1914 is er ook soep gemaakt in de ketels. Voor wel 400 man soldaten. Inmiddels is deze brouwerij niet meer aanwezig. Die is gestopt in 1946, op het moment dat ook de Franciscaner monniken verdwenen uit Woerden. Met het vertrek van de Franciscanen verdween ook de laatste brouwerij uit de gemeente Woerden. Tot in 2013. Een stel eigenwijze Woerdenaren weer voor leven in de brouwerij zorgde met brouwerij Borrelnoot. Ja, vanaf 2021 is hier ook Stadsbrouwerij Woerden ontstaan. Dus in deze ketels wordt na 75 jaar eindelijk weer op Woerdense grond bier gebrouwen. En met de Stadsbrouwerij Woerden maken we bieren als eerbetoon aan de iconische Woerdense gebouwen zoals Windhond, Stadhuis en nu ook speciaal voor 650 jaar Woerden hebben we deze twee bieren gemaakt. Een Woerden Blond samen met de brouwerij Boerbet en Woerden Kasteel. En deze twee bieren zitten samen in dit pakket, een uniek pakket, hebben we er 1000 van gemaakt. En als u dit pakket koopt gaat een deel van de opbrengst weer terug naar Stichting 650 jaar Woerden zodat er weer andere initiatieven bekostigd kunnen worden. En dan zijn we weer terug bij het bierhuis met ons eigen bier. Op 650 jaar, inclusief de pakketten. Proost. En deze geven we door aan de volgende. Succes.